Jeez, iemand auto wasken. Auto wasken. Ongelooflijk. Dit is iemand auto wasken hier. Ja. Ongelooflijk, wanneer ben je aan de waan? Ja, ik wil een kar bij zo'n auto even een schemaatje. De kar is er een auto? Ja, ik zal mijn beppers de kar bij zo'n rijden in eind augustus. Nee, wel ja. Die hadden eerst een autootje op een kap en nu ben we die iemand opknappen met een waan. Dat het eraan daar een mooi uitzet was hier. Dit neemt ze opknappen, dit? Nou ja, ik ga al een schotje bezig geweest met de banden en de spul. En ja, je maakt het wat naar eigen loertje in het motorje. Ik ben er ook bezig. Nou, misschien ik zal gauw terug, want dan slaat het door op mijn auto. We zijn weer zien dat de auto wel skin had. Oh, nice. Wat is dit op de poetsen, hè? Ja. Die poets lekker terug in, man. Zeg die vanmiddag aan dat ik even nice zetten? Zeker. Niks, maar dit je maar die banden, joh. Ja. Die had er in de banden, had er een witte... Had er een bannenstift zo heen en halen. De bandenstift had er een nog heen, lijkt het wel heel wat, hè? Ja. Hij gaat er ook vaak eens snel, ja, dat En ik hier zo hard. ja, een volle hudder. Tjie, jongen. Dus je zal even maar een carpet doen? Ja, ja, even met Beppe. Ja, dat ga ik wel op zin om. We steeds het leren. Want Beppe hier heeft ook al maar haar zoon en dochter, of dochterdingen. Dus ik denk, dan maak ik nog maar even. Dan gaan we 3 generaties oprichten. Vandaar. Ja, waar is het allemaal geweest? Daar ben ik druk mee aan. Ik ga eind juli zeker rijden. En dan Wanneer is die carpet dan? eind augustus. Oké, dat komt er op onhak wel erop. Ja, dan ga ik nog 3 of 4 weken tijd om ervaring op te doen. Ja. De carpet dan keer nog de auto en dan is een blok om dat er Ja, een soort barrel challenge inderdaad, ja. barrelrace. In 4 dagen tot 10 verschillende landen heen. En dat is met deze auto gebeuren? Ja, dat hopen we wel, ja, dat het volhoudt. Ja, dat geeft al van het natuurlijk. Ja. Maar je maakt wat een vreemd geluid, zei het? Ja, onder de 40 dan maakt het wat een gloedje, ja. Onder de 40 maakt wel wat een geluidje. Boven de 40 begint pas even echt te leven. Ja. Ja. Nou ja, we gaan allemaal meteen en vrij, die hebben wel auto. Wat zei het? Nijengiet? Nijengiet. Ja, nog zo ongeveer. Zoveel kilometer had er aan de rijden, toch? Nee, je had me geen ton rijden. Nee, dat is Nijengiet, joh. Nee, ja, we gingen kennen op het forums lezen en staan. Er weer een hele volle auto's in dat gloedje meidje. Dat is niet Nissan eigen te wijzen, zo'n model. Karakteristieke Nissan gelopen. Ja. Dat een koffie mogen gelopen het waren. Oh. Ja. Kun je het jij dan in? Ja, mij wel. Ja, ja. Of kunnen we dat, hoe jij dat dan? Als het stilstaat, maakt het geluid dan niet? Nee, dan net. Je moet echt rijden. Oh, maar dat was geen rijbewijs natuurlijk. Nee. Maar ja, je rijdt ik zonder. Ja, die was zonde, maar dat kent ook niet. Nee. Shame, je glinst erover, joh. Poetsen die jongen, hij. En wat is dit nog voor witte vlek dan? Witte Een waas, een witte waas, ja. Er zit vocht in het ruit. Maar Vocht in het ruut? die rubbers die ben het heel geweldig mee. Hè. Oh, Ik zo. ben nog wat ouder ruiten, dus dubbel laag ruut. Dus dan kan het gebeuren dat er wat vocht tussenin sloopt. Ja, zo, ja. Maar ja, dat is zodanig, hebben we dat opgelost, dat het in principe net verder... Nee, nou, flink aan eindbuik heb ik nog wel. Ja, daarom. Nou ja, er zit nog lijm onder, tussen de ruiten en onder de rubbers. Dus dat kan in principe geen water teruggaan. En eind augustus dan maar samen met die Beppe? Ja. Ja, dat... 4 dagen met Beppe in de auto. Nou, ik denk als we 2 weken. Want we beginnen in München, dus dat wil Dan ook. is het ook nog in. Dus maar wees heen. Nou ja, dan is het 4 dagen rijden. Ja, dan ben je ergens in een Baltisch land. Dus dan maak ik nog helemaal waarom in een paar Dan dagen. ben je van München naar... Ja, we gaan in Bosnië, Kroatië, Bulgarije, we gaan al die jaar verschillende landen daar. Leuk. Ja, zeker. Ja. Ja. Een hele uitdaging wat u betreft. Ja, joh. De Nissan. De Nissan. Ja, dat is Nissan. een graag. Nou, hoop dat de Nissan eruit haalt, maar wat er dan stikken gaat, hè? Ja, nou ja, hoop dat ik goed verzekerd ben. En dan kan ik een vervangende auto krijgen. Of krijgen, dat mag dan wel eigenlijk. Dan Ja, steek dat is wel. Ik ga wel uit bij de ANUB, dan jou ze geen auto's in, je vervangend vervoer. Nee, dat ben een speciale verzekering voor. Maar Oké. dat krijg ik net samen, want dat is natuurlijk op een soort rally-doos. Dus dan moet je een hoge verzekering hebben. Dat iedereen een verzekering die dekt had. Dus dan maken we er maar even wat op uitvoeren. Ja, nou leuk joh. Ja, zeker.
Nou, is dan weer een oppikken maken worden, maar voordat er maar hier denkt. Ja, dat denk ik wel. Maar ja, ik weet ook wel eens Sahara zo is er best. Dus ik denk maar even van. Nou, best zo. Succes nog maar even. Ja, dank u wel. Zeg nog maar even beter. Ja. Nissan man. Nissan. Heel maar San. Oh, hier is ja. Achterin. Dat is het belangrijkste van alles net, hè? Wat dan? Ik hou van de waarden. Oh, ik hou van de woorden. Ja, ik zei het ja. Je houdt van de woorden? Ja. Dat is een woord man. Echt wel, echt een woordpiek, als ze noemen maar. Je doet dat bij een schemaatje. Zeker. Ja, nou, maar even wat fel gespreide man, dan maar even wat op Oppoetsen. poetsen. En dan komen we een heel eind af. Doe een erkel in. Ja, maar dit doet op het heden net. Maar die moet ik nog reparatie. Ja, ik had een maat, die automonteur, die had het eigenlijk echt boven dat met al heel goed kwam. Hoe lekker weet hè? Ja, Hoe heet het in augustus? ja, bliksem. Ja, de oorwarm in de auto was een rondje tegen, dat was ook waar. Ja. We gaan niks te klein in principe. We gaan wel Arco, alle ramen kunnen openen. Ja. Nou, dat spreekt me aan, want ik zei het al. Dit is die show. Werk een beetje op, toch? Natuurlijk. Ja, dat is dan. Ja. Nou ja, was de kofferbak Maar maar alle runnen kan in principe hier, maar dan was inslaan misschien, hè? Dus ik kan er even tegen drukken, wel. Veel mensen wel alle ramen kunnen open, maar feitelijk kan dat natuurlijk heel net zo. Want ik kan de voor in de riepen zijn, dat wel. Ja, dan maakt er een gatje in zaaien. Snijden. Die wil je, die wil lekker. Nou, succes nog maar even. Ja, Zeg je maar rust laten, want dan kan je hem verder bonnen. Dank u wel. Oh, eten?